De dwarsbelangen van Aalsum, Waaksens en Hiouren stappen naar de rechter in het geval de gemeente Noord-Ist-Friesland het verfriezen van de plaknamen terugzet. Takom wieken, tongens die 8 juli, valt het besluit. En ze jouwen de gemeente hier alvast een duidelijke boodschap mee. Ze zeggen hier, we staan in de gemeenschap. En waar is de gemeenschap dan op het moment dat een dorp unaniem nee zegt? En dan inderdaad de volgende stappen kunnen wijzen. Volledig onderbouwd natuurlijk, niet zomaar, maar er kan ook een rechtsgang wijzen wat nodig is. We zijn echt strijdbaar. En dat jerk uit de oren 2 dorpen waar we nou een beetje in train voor praten. De 3 dwarsbelangen stenen sterk, zeggen ze. Wordt via de Lamme Dijkstra leidt uit wat harren bient om de kräften nou te bondelen. Dat betekent op historische groen dat het alle 3 plaknamen binnen die al honderden jaren bestonden met de namen zoals het is. Tweede is democratisch gehalte. We zijn als dwarpen vregen om een uitspraak te doen, willen we dat of willen we dat niet. Ja, unaniem. Alle dwarpen zijn willen we niet. En toch willen we het trots zetten. En dat vinden we heel vreemd. Dus daar willen we inderdaad ook, zeker benadrukken. En inderdaad om een stuk verwarring te krijgen. En dat het unaniem is in alle 3 dwarpen. Een dwarp kan neffens Aalsum, Waaksens en Hiouren zelfs besluiten of ze al of net meegaan in een wijziging van de plaknamen. Ek al zou de gemeente dat oors willen. Het betrouwen is dus grut. Op het moment dus dat we als dwarp zeggen we willen het net wijzigen. Waar is dan een gemeente om te zeggen van we willen het wel wijzigen? En dat stuk zullen we dan inderdaad dan naar voren brengen. Maar dan volledig historisch onderbouwd met alle stukken van die we al hier al in ons bezit hebben.